Laat ik jullie op grond van de bevoegdheden die aan mij is gegeven door de wet, vanaf dit moment door het echt aan elkaar verbonden. De heer Kroes, je mag je echtgenote eerst de officiële kus geven. Het idee Aruba om hier te trouwen, nou ja, mijn mannetje die is half Arubaans. En hij heeft me de eerste keer meegenomen in 2019. En nou, dat was thuiskomen, ja. Hier. Verliefd op Aruba. En ja, de datum voor nu, deze dag, om te trouwen, ja, dat was per toeval? Per toeval en heel speciaal met alle cijfertjes. Hallo, ja. Hey. Is voor jou alles goed gegaan? Het was een beetje een rollercoaster, want we wilden vandaag trouwen. Alleen het gemeentehuis zat vol. Dus we moesten uitwijken naar een andere datum. Dus alles al geregeld. Tot op het laatste moment kwam het berichtje van... er heeft iemand afgezegd op de 22e. Dus we konden, een week geleden hoorden we het goede nieuws... dat we alsnog vandaag op de 22e konden trouwen. Ja. Dus qua emotie... besef is er nog niet helemaal of zo. Vanavond nog de wel ceremonie stress op het een beetje, ja. Maar... Vanavond ceremonie op het strand. Ja. Met een mooie jurk. Kindjes in een mooie jurk. En de hele familie Kroes erbij. En Mansour erbij. Dus alle familie van Aruba is mee. Dus vanavond komt de emotie pas echt, denk ik. Dat denk ik ook. Ja. Ja. En als laatste woord. Klaar. Bedenk ruim van tevoren dat je een speciale dag hebt. En boek hem op tijd. Ja. Ja.